Dat het voortbestaan van de Wolstandscommissie Hoes en Hiem ter discussie staat, zal gewoon worden als muziek in de eren klinken. Gauwers wordt klagen dat bij bouw of verbouwonvragen Hoes en Hiem dwes leidt. Maar Hoes en Hiem zit in de rede cijfers. Hoe 2012 liefst meer dan €100.000. Dat komt onder andere door de bouwcrisis. Dat ervaart natuurlijk iedereen die in de bouw werkzaam is. Gemeenten zorgen dat met minder bouwaanvragen. Dat vertaalt zich terug bij Hoes en Hiem. Er komt domwij minder werk binnen. En daarnaast speelt het dat al een aantal jaren gemeenten een aantal zaken net meer onderwerpen hoeven aan een bouwvergunning. Dus ik net meer aan welstand. En dat leidt echt tot minder werk. Het betekent ook dat gemeenten heel dit meer bepalen wat er bark in en wat net. Ja, dat is zo. Maar architect Rijn Hofstra, jarenlang zelfs lid van adviescommissies van Hoes en Hiem, denkt dat de gemeenten te min kennis hebben om ten zonder de Wolstandscommissie te kennen. Ik heb al 10 jaar mee in dit vak en in deze verhaal. Ik kom zo zien de pretentieuze ambtenaren die vinden dat zij op esthetisch vlak heel wat uitmaken, die hun kansen zoeken en die vaak zwiert en onrechte dominant alle dingen bepalen. Omdat landelijk de wolstandsregels hield iets rommer worden, vregen gemeenten hield iets minder advies en wordt meer onder verantwoordelijkheid van de burgers zelf oorlitten. Ik al wil die onder voorzien van zijn huis een wollenkapel bouwen of een mooie peerschilderje. Wat een gemeentebestuur ervoor kiest om dat welstandsvrij te verklaren, dan kan dat. Ja. Het is een soortje. Dat wordt het al van een groot deal. En wanneer je zegt van dat interesseert dus een flikker, dan moet dat paard op gaan.